Wel een paar keer moeten huilen dat ik echt dacht van, hoe ben ik mee bezig? Wat heb ik gedaan? Met onze vriend speelden we altijd een muziekspel. En ik dacht, hier moet eigenlijk een vastelavondsvariant van gemaakt worden. Dus toen heb ik in oktober het muziekspel gemaild van, goh, zou je willen samenwerken voor een muziekspel? Natuurlijk nooit reactie op gekomen, dus toen dacht ik, kon ik het zelf maken. En toen dacht ik, zet het gewoon op TikTok en... Ja, het wordt toch wel veel meer kijkers dan ik had verwacht. Je heet 600, 1000 en toen ging het steeds hoger. Ik dacht, oh. Ik heb gisteravond alles proberen te verwerken, maar ik stond op en er stonden nog zoveel verzoeken klaar. Toen ben met het eerst heb gereageerd, heb ik gewoon op de lijst gezet. Ik ben er zeker wel 3, 4 volle dagen aan bezig geweest. Ja. Dat er zoveel mensen uit heel Limburg echt erop zouden reageren en een bestelling al hebben gemaakt. Ja, dat had ik nooit gedacht en mogen druimen eigenlijk. Een 140 carnavalsliedjes, gebaseerd wel op een grotendeels Oetremung, want er zitten een aantal liedjes van de Bacchusclub in. Maar verder ook Maastricht, Venlo, Venray. Ik heb er wel een drankspel variant aan toegevoegd. Als het schoot is, dan mocht ze 2 slokken uitdelen. Is het fout, dan moest ze er 3 drinken. Heb ze 9 kaarten op die tijdlijn en dus toen heb ze er nog 1 nodig om te winnen, moest ze eerst een shotje nemen. Dus ik denk dat ze zo wel goed voorbereid is om naar de stad te gaan. Deze zijn allemaal verkocht, ja. Die gaan morgen de deur uit. Ik kijk vandaag nog eventjes aan hoeveel requests ik nog kon krijgen. En dan werd meteen de drukkerie gebeld dat ze er